Welkom allemaal bij deze verleden heden toekomst reading. Vandaag de Moonology Messages deck, de nieuwste Moonology deck en de Haunted Cat Tarot. Welkom, fijn dat je weer kijkt, like, deelt, abonneert, doneert. Ik hoop dat alles goed en wel met je gaat, dat je gezond en gelukkig mag zijn. Wat mogen wij weten, Spirits and Guides, voor vandaag voor het collectief? Voor deze verleden heden toekomstreading is ook online te boeken voor jou als persoonlijke reading als je dat wenst. Wat mogen wij weten? Je laat het verleden achter je, dat is goed. In het heden ben je nog wat blokkades aan het loslaten. En voor de toekomst start er een heel nieuw begin. Nou. Heb ik eigenlijk niks aan toe te voegen. Het is glashelder. Het verleden is het verleden. Je hebt er ook heel veel van geleerd. Daardoor weet je ook waar je op dit moment aan moet werken met releasing blocks. En weet je ook dat je binnenkort iets nieuws kunt gaan starten. Een nieuwe les, een nieuw avontuur. Wat mogen wij weten over het verleden? Nou, de drie van munten. Wat wil ik daar nog meer over weten? De drie van munten, de twee van munten en de koning van kelken. Iemand nam contact met je op, maar het bleek dat deze persoon jou aan het juggelen was in de liefde. Oké. Het weghalen van blokkades, dus je herkent van, hey, dit wil ik niet. Ik wil niet dat iemand mij juggelt, dus moet ik nog aan bepaalde zaken werken. De zes van munten, ik moet meer in balans komen. De krachtenkaart, ik moet meer in mijn kracht staan. En met de twee van kelken, openstaan voor ware liefde, daar ben jij mee bezig. En ook openstaan voor zelfliefde. En dat zorgt binnenkort voor een nieuw begin. De tien van staven, je laat een oude last los. Hier ben je daarmee aan het werk, hier laat je hem los. De tien van zwaarden, veel teleurstellingen, gedachten laat je los. En met de drie van staven kijk jij dus naar de toekomst. En je kan alleen maar een nieuwe toekomst manifesteren op het moment dat je dus hier geen blokkades meer hebt. Hier in het hier en nu. En dat je ook niet meer met het verleden bezig bent. Het kan voor sommigen zo zijn dat jij heel veel dacht aan iemand uit het verleden. Waardoor je bewust of onbewust deze persoon hebt gemanifesteerd. Dat die persoon terugkwam en dat je merkte van, nou, die persoon is nog altijd niet veranderd. Die wil nog altijd zijn of haar opties openhouden. Dus dat is mijn verleden, dat sluit ik af. Ik zie waar ik aan moet werken, waardoor ik dus blokkades aan het verwijderen ben, waardoor ik dus een nieuw begin kan gaan creëren. Wat mogen wij weten over dat nieuwe begin, Spirits and Guides? Dat nieuwe begin wat er komt. Het nieuwe begin. Dat nieuwe begin vraagt wel van jou om een bepaald risico te nemen. Maar uiteindelijk komt er wel iets betoverends op je pad. En kan het heel helend zijn. Wat is dat risico wat jij mag gaan nemen? De zes van kelken. Jij gaat geen risico nemen. Iemand uit het verleden gaat een risico nemen met jou. Oké. De acht van munten. Iemand wil met jou gaan samenwerken. Iemand uit het verleden komt terug. En met de hermiet komt er een gesprek of komen er inzichten over hoe die persoon nu tegen de situatie aankijkt met jou?
waarom ze nu wel hun medewerking willen verlenen en in het verleden niet. Enchanted betekent betovering, dus het kan zijn dat je zoiets hebt van, wat gebeurt er hier nou? Hè? Je kan je ogen niet geloven. Is die persoon betoverd? Want je had dit nooit kunnen bedenken dat deze persoon ooit nog eens terug zou komen. Of dit is iemand waarvan jij denkt van, dit was altijd iemand die veel te hoog gegrepen voor me was. En dan ben je dus betoverd als deze persoon uit jouw verleden terugkomt op jouw pad. Met de torenkaart, hè, ben jij een beetje van slag. Zo van, wil deze persoon met mij verder? Je bent zeer onder de indruk. De negen van munten, hè, betekent wel dat deze persoon nu onafhankelijk is. En misschien sta jij er wel van te kijken. Zo van, je had nooit gedacht dat deze persoon die jou gejuggeld heeft in het verleden nu ineens single is. En dan met de wereldkaart zijn eigenlijk alle opties open voor een nieuwe start tussen jullie. Mocht je dat willen. Seeking healing. Het kan zijn, omdat deze persoon pas vrijgezel is, dat je niet meteen een relatie met elkaar kunt starten, maar dat eerst deze persoon richting healing moet gaan. En misschien heb jij iets soortgelijks meegemaakt en kan je deze persoon daarbij bij helpen of begeleiden. Met de sterrenkaart, je geeft deze persoon hoop. Je laat zien hoe ze dit het beste kunnen doen. Met de drie van zwaarden, hè, wat ik zeg, jij hebt helaas ervaring met dit soort gelijke teleurstellingen, verdriet, pijn. En met de magier kan jij dus deze persoon helpen. Om hier uit te raken, om hen inzichten of advies te geven over hoe te kijken en hoe, welke middelen ze voor handen hebben en hoe die in te zetten voor de toekomst. Mooi. Wat mogen we nog meer weten hierover? Je zult wel heel geduldig moeten zijn met deze persoon. Ik denk dat je binnenkort veel synchroniciteiten gaat krijgen, dat je weet dat deze persoon onderweg is naar je. En dan moet jij dus de leiding gaan nemen, want je gaat deze persoon adviseren. Dus je gaat niet die loversrol innemen, die jij misschien wel wil innemen, maar je zult eerst geduldig moeten zijn, die persoon moet helen. En jij kan daarin assisteren, helpen, luisterend oor bieden, waar dus zeg maar behoefte aan is bij deze persoon. Geduldig zijn. Ja, met de drie van kelken, hè, de persoon leren kennen. Kijken van waar ze behoefte aan hebben. Met de zeven van kelken, hè, verwarring alom bij deze persoon. En deze persoon dus de kalmte, de rust bieden om weer duidelijkheid te gaan krijgen, om weer vertrouwen in het leven te krijgen, om weer te kunnen genieten van het leven. Wat wel we weten over synchroniciteiten, dat wordt vanzelf allemaal duidelijk met de dwaaskaart. Op het moment dat jij die synchroniciteiten gaat zien, weet jij van, die persoon komt er binnenkort aan. Met de acht van staven, hè? En dan merk je ook van, hey, ik ga communicatie krijgen van deze persoon. Of deze persoon gaat binnenkort naar mij toe komen. En dan kan jij dus die rol pakken van het luisterend oor of eventueel advies of misschien wel beide. De vijf van staven.
Iemand zit in veel conflict, voelt die tegenstrijdigheid en jij kan iemand daarin begeleiden, mits ze daarvoor openstaan. Want op dit moment met de gehangende weten zij niet welke kant ze op moeten. En jij kan hen daarbij helpen. Dus jouw rol gaat veranderen. Jij dacht eerst van nou, ik vind het een hele leuke jongen of meisje. Of ik vind het een leuke vent of een leuke dame. Ik wil daar een relatie mee. En dan lijkt je dus later een andere rol toebedeeld te krijgen. Namelijk dat jij deze persoon kan helpen uit een moeilijke situatie te komen. Door of een luisterend oor te bieden of te adviseren of misschien beide. En je ziet dus ook duidelijk dat deze persoon helemaal geen behoefte heeft aan liefde op dit moment. Maar gewoon puur aan advies, aan begrip, aan geduld. En dit is ook een waardevol iets wat je iemand kunt geven op het moment dat iemand helemaal vastgelopen is met de vijf van staven en de gehangende en niet meer weet van hoe kom ik hier uit. Dus je krijgt een rol voor iemand die uit het verleden terugkomt, maar het is niet de rol die jij verwacht had. Maar u weet, wat nog niet is, kan misschien altijd nog groeien. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Namaste.